Welcome, this is the energy vibration Lezing for the sun, moon en rising. Wees, no, tweeling mensen. Oké, tweeling mensen. Het is de maand van september. September is de maand van de dove, die energie van de vuur, energie, de dove. En wat hier speelt in de maand van september is dat het is een eind van een cycle voor jullie. Jullie tweeling heeft mee te maken met een eind van een cycle, eind van een situatie in je leven. En het is in een positieve manier, omdat je realiseert in de beginning van de maand dat deze eind moet best wel gebeuren. Oké. Het is zo. De situatie wat gebeurt de maanden daarvoor, of jaren daarvoor, bracht deze cycle dat in de maand van de september het komt tot een eind. Oké. De energie van de dove komt met de energie met de organisatie. Dus het was een organisatie met mensen die werken met low energy vibration, die liggen en bedriegen, die niet de waarheid zeggen. En de situatie heeft mee te maken, ik probeer met de licht, omdat de ram is hier. En de situatie heeft mee te maken met dat soort situatie waar er waren mensen die liggen en bedriegen over bepaalde dingen. Oké, en het komt best wel uit, daar komt een eind. Maand van september is dat alle geheim komt uit. September is altijd de maand in het jaar waar alle geheim komt uit. Alle leugens, bedriegen en dat soort dingen komt uit in de maand van september. Nou, de maand van september 4 weken. Voor jullie, de eerste week is de beste week van de maand. Oké, de eerste week is de beste week van de maand voor jullie. Er is geen onder energy vibration in de maand voor jullie. Dus de eerste week is de beste week voor jullie. Als we bekijken, de energie voor jullie tweeling is de energie of een eind. De dood. De eind van een situatie. De energie van de dood, de eind van een situatie. Daar komt een einde van een situatie dat is gespeeld voor heel lange tijd. De injustice, de onbalance, de oneerlijkheid van een situatie in deze maand komt tot een eind voor jullie, oké? Dus niet vergeten, de maand heeft 4 energie. De eerste week hebben jullie de luchtenergie, which is je beste week. Tweede week is de energie van de vuur. De derde week is de water. En de laatste week is de energie van de vuur ook. Dus er is zoveel een situatie dat gebeurt in deze maand, waar iedereen krijgt een eind in te bepaalde situatie. We gaan even kijken bij de eerste week. De eerste week hebben jullie die energie van de 9 van cups. De 9 van cups is dat je winsten en je droom komen uit om een situatie eindelijk een eind te komen. De 9 van cups is altijd een positieve situatie. Dat is, je was in een maand van august een negatieve situatie en dat soort of ding. Nu komt een positief eind to een situatie. Nu komt een einde met een good outcomes naar een situatie in de eerste week. In de tweede week, je hebt de 7 van staven. De 7 van staven is conflict. Als je bekijkt, dit is conflict. Conflict met jezelf, maar ik ken conflict met anderen. Maar de conflict dat gebeurt is dat je staat in je schoenen sterk. Je staat je schoenen sterk. En je gaat niet achteruit met deze conflict. Je staat echt sterk in je schoenen en je gaat echt niet achteruit met deze conflict. De conflict dat is, sommigen kennen, deze conflict is buiten jou om, maar het heeft mee te maken met jou. En je staat sterk in je schoenen. Ja, hier ga ik niet terug van. Ik weet wat het is, ik weet wie ik ben, dat soort van ding. En sommige van jullie gaat realiseren dat een organisatie het echt leugen
geleugen en liegen en bedriegen. En het gaat best wel uitkomen. En je staan sterk in je schoenen hierover. Nou, derde week is de energie van een waterweek. De derde week heb je mee te maken met een zielverwant of een zielfamilie of je aardelijke familie, oké? Dus je zielfamilie is de mensen dat je full connect met, maar het is geen familielid van jou, het is geen echte bloedlid van jou, maar je full connected met die mensen. Dit komt in zoiets als met vriendschap, relatie en dat soort van dingen. En ik zie hier, en ik krijg voor sommigen van jullie dat jullie hebben een verschil van mening met je vriendinnetje, je vriendinnetjes. En je staat je ground hiervoor, whatever de situatie is. Zoiets is te zitten om over jou te roddelen en je hebt gehoord iets en je staat je ground hier over een situatie. Oké, ik kan een situatie met een family. Maar het is niet echt dood, het is zoiets als is een situatie, is een onttreksituatie dat moet nou tot een eind komen. En het gaat gebeuren in de maand van september. De laatste week en vuurweek en je hebt de energie van de 3 van staven. Je draait je rug naar een situatie en je gaat even verder uit in je leven. Je draait je rug naar een situatie en je gaat verder uit in je leven. En als je dat doet, je gaat even realiseren dat is de beste beslissing dat je maakt een eind naar een cycle of een eind naar een cyclus of een eind naar een periode in je leven. Oké? In de eerste week in de derde week is daar, de eerste week gaat in de tweede week is daar wat conflict. Nou, deze conflict komt op met u wil je punt geven. U wil laten zien. U wil, de conflict komt over, maar je staat echt, je geeft de informatie en je staat echt sterk in je schoenen. Dit is het. En je staat echt sterk in je schoenen. En dat is best wel goed. Van wekens in de tweede week ga in de derde week. Wat gebeurt is dat je krijgt een overwinning hiervan. Is de enige major arcana card hier dat je krijgt best wel een overwinning hiervan. Dus dit is positief omdat je hebt stevig in je schoenen gestaan tegen een onterecht situatie of een situatie dat was onterecht gebeurd. Je gaat best wel een goed uitkomst hebben. Dus kunnen een conflict in huis, een conflict met je relatie, een conflict met je partner in huis, of een conflict met anderen op de werkvloer. En dit is een family situatie of een karmatic situatie dat komt around en je staat echt sterk in je schoenen. Dan de outcomes, dat kan je horen voor sommigen in de derde week, ga in de beginning van de vierde week. Je krijgt een goed uitkomst, je krijgt goede nieuws om te horen, dat omdat je hebt sterker in je schoenen gestaan, en je houdt daar vast aan de dingen, goede nieuws komt best wel boven. Dan, sommige van jullie gaan besluiten, een organisatie, voor sommige van jullie, of je familieleider, of deze groep van mensen even weg te gaan. Je gaat besluiten om geen meer contact of geen meer connectie met deze mensen. Het is zoiets als het eind van een karmatic situatie en je laat deze en je gaat vooruit in je leven en je laat deze situatie achter jou en je gaat vooruit. Nou, in de tweede week. Jullie staan steviger in je schoenen in de tweede week van wekens een conflict. De conflict was over liegen en bedriegen. Iemand zit keihard of iemand in een organisatie of iemand of een groep van mensen zit keihard te liegen en bedriegen. En dat komt nou tot een eind, omdat de waarheid gaat even uitkomen. De zon is hier als centraal in de maand om de waarheid even uit te laten. De zon gaat even licht
op de situatie even gaan zetten. De zon gaat even licht op de situatie even gaan zetten. De waarheid komt best wel boven water. Dus alle de licht en bedriegen, dat is gebeurd. De waarheid komt een beetje boven water. In de derde week krijg je best wel nieuws of positive outcomes. De derde week krijg je best wel nieuws of positive outcomes. Deze positive nieuws kan hebben mee te maken met de huis. Deze positieve nieuws kan hebben mee te maken met het werk. Deze positieve nieuws kan hebben mee te maken met de situatie waar iets was onjuist, onjuist tegen jou gedaan met een huissituatie of met een werksituatie of dat soort van ding. En je krijgt nieuws, goede nieuws over deze situatie. En dat deze situatie is nou behind ook. En dit is best wel goed. En dit gebeurt in de derde week. Dat je krijgt dus goede nieuws. Zoiets als de zon komt om te schijnt licht over de heerlijkheid en de honesty. Nou, de situatie is dat sommige van jullie heeft een connectie met deze man. Deze man is een stiermaak of steenbok. Nou, deze man zit te liggen en bedriegen. Oké? Dus de zon komt om te verschijnt de waarheid. Oké? De energie of de zon, omdat dat is wat is de centraal van je maand, is dat de energie van de zon komt om de waarheid, die onderliggende leugens en bedriegen buiten te verlaten. En nou, je ziet dat de zon komt om de waarheid aan je te laten zien over deze man. Dat deze man is niet eerlijk en oprecht, oké? En dit kan je partner. Dit kan een zakelijke relatie wat je hebt met deze persoon. Het kan een minister of iemand, iemand dat is een psychic, maar het is een man. Het is niet de energie of een vrouw. Het is een man. Dus zoiets als de zon komt uit om te verschijnen de waarheid over deze man. Dat deze man zit gewoon keihard om te liggen en bedriegen over een situatie. En nou, de waarheid komt boven water uit. Oké, nou komt de waarheid boven water uit over deze man. Dus die energie van deze situatie heeft mee te maken met deze man. En deze man is een stiermaak of steenbok. Oké? En het is die energie waar deze man zit te liggen en bedriegen. En je krijgt informatie omdat de centraal van de zon, en de zon is de centraal van alles, kom even de licht aan de situatie even te schijnen. De licht aan de situatie even te schijnen en te laten de waarheid boven de water te komen. Oké? Dus is een moment van de eind van de periode of de eind van de cyclus in je leven. De maand van september. Oké? We gaan even verder en we gaan even kijken de algemene energies en de werk en career en liefde. Als we bekijken de mensen die 15 tot en met 25 in het algemeen hebben die energie van de geliefde. Dus voor jullie mensen tussen de leeftijd van 15 en 25 in het algemeen gaat je even connecten met je zielverwant, je tweelingziel en je zielfamilie. Dat is de mensen, dat is niet je familieleider, maar je voelt connect met deze mensen. Die komen terug in je leven in de maand van september. Dan in work and career, zeer positive energies in work and career. Als je bent op zoek naar werk en je gaat werken, studie en dat soort van dingen, de balance
gaat even goed worden. Je gaat zeer succesvol hier uitkomen. Zeer, zeer succesvol hier uitkomen. Dan hebben wij de energie van de Hierophant. Dan hebben wij de energie van de Hierophant. Nou, de energie van de Hierophant, dat is ook de steun van de maand. Omdat de energie van de duivel is de algemene energie van de maand is de energie van de duivel. En de duivel steun een organisatie. Dus daar is oneerlijkheid in de organisatie. Dat is gespeeld. Dat gaat even uitkomen. En jullie kunnen best wel gaan trouwen, een samenlevingscontract, of je gaat een huis samen met iemand gaan kopen. Maar het heeft iets mee te maken met legalities, rechtvaardigheid, rechten. Het heeft iets met de legalities om het contract, een binding contract. Dus als je bent op zoek of je wacht op papier, je krijgt een groene licht, oké? Dus als je wacht op de vergunning, je krijgt een groene licht. Als je wacht op een papier om de go-ahead, de groene licht, je krijgt best wel ja, oké? Dit is best wel goed. Dus we gaan even verder en we gaan even kijken de algemene energies. Voor de mensen tussen de leeftijd van 25 en 40 hebben die energie van de toren. Dus deze maand gaat die effect op jullie hebben. De effect van een einde, van een periode in je leven. Dus jullie mensen 25 tot en met 40 een eind komt in je leven. De eind kan op verschillende manieren. Ik kan in een relatie komen. Ik kan in een huwelijks komen. Ik kan in een werksituatie. Ik kan met vriendschappen. Gewoon plotseling een eind. En dat betekent dat je moet iets verlaten. Dat iets nieuws kunnen binnenkomen. Nou, in working career, een goede start, een goede... sommige van jullie zal wel een nieuwe baan starten. Sommige van jullie zal op een nieuwe careerpaard starten. En dit is zeer positief. Dit is zeer goed. Omdat je gaat even zien dat je bent op een nieuwe weg. Een nieuwe pad. Een nieuwe weg in je leven. De uitkomst met liefde is positief. Het is een zeer positief maand. Omdat daar komt een eind naar een situatie. En misschien een eind naar een relatie. Huwelijk. Want ik zie hier organisatie en ik zie hier een page van zwaarden. Dus sommige van jullie kunnen gaan scheiden. Of je gaat scheiden aanvragen. Of je gaat besluiten uit elkaar. Maar het komt met een positive ending en een nieuw beginning. Het komt echt met een positive ending. Geen conflict en dat soort of dingen. Ik kom echt met een positive ending en een nieuw beginning. Oké, dus dit is best wel goed. Also we gaan even kijken naar de dames. Dames 40 jaar en ouder. Dames 14 jaar en ouder. In het algemeen, alle je relaties zijn in balance. Oké? Zo het is plotseling een eind gaat komen tot een situatie. Ik kan een soul family situatie. Dat betekent mensen dat je connect met je vriendinnetjes en dat soort van dingen. Vriendinnetjes, vriendschap en dat soort van dingen. Dat zijn mensen die is je soul family. Daar kan een eind komen, maar een nieuw start en een nieuw begin, een nieuw balance komt in je leven in allerlei relatie. Voor werk en career, je gaat even op zoek naar jezelf. Voor sommige van jullie, je gaat op zoek naar jezelf, maar voor sommige van jullie gaat op zoek naar een nieuwe careerpad. Sommige van jullie wil voor jezelf gaan starten en het gaat je best wel lukken. Oké? Sommige van jullie gaat voor jezelf gaan starten en het gaat je best wel lukken. Alles wat je bent met werk en career, meestal van jullie gaat een nieuwe baan starten. Sommige van jullie gaat een nieuwe studie gaan doen op een nieuwe careerpad en het gaat je best wel lukken. Oké?
Als we gaan even verder kijken op de liefde, een zeer positieve energie, dat kan je best wel zien in het algemeen, dat alle je liefderelatie is even in balance en dat is best wel goed, oké? Dus je krijgt een goed samenwerking met u en anderen around jou en dit is best wel goed, je krijgt een balance in alle je relaties en dit is best wel positief. Als we gaan even verder, we kijken de mannen, 40 jaar en ouder, alle mannen 40 jaar en ouder. In het algemeen heb je wel mee te maken met een vrouw, dat is een ram, leeuw of een weeskal. Een vrouw, dat is een ram, leeuw of een weeskal. En deze vrouw kun je gaan scheiden van. Misschien je gaat je rug even, als je bent in een relatie met een ram, leeuw of boodschapperpersoon, je gaat even je rug even terugdraaien tegen deze persoon. Oké? Je gaat deze relatie beëindigen met deze persoon. Oké? Maar voor wat voor reden is het, je gaat besluiten om je rug terug te draaien. In werk en career, het is geen zorgen. Je maakt geen zorgen niet meer. Je bent op zoek naar iets nieuws. Je bent op zoek naar nieuwe talent. Je bent op zoek naar nieuwe mensen. En je hebt een sterk en stabiel fondatie. Je staat sterk in je schoenen. En je maakt geen zorgen. Maak geen zorgen over niks. Je zit, als je bent een manager, je zit op te bekijken hoe kan je je zaak uitgebreid en dat soort van dingen. En wie is de juiste persoon om op de juiste plekje te zetten en het gaat goed. In de liefde, positive energy, goede energie. In de liefde, positieve samenwerking. Sommige mensen die gaan scheiden. Je komt uit op je relatie in een zeer positieve manier. Waar je gaat even zien dat mensen gaat je best wel steunen. En heel veel situaties die gaat je best wel steunen in heel veel situaties. Dus dit is op een zeer positieve manier hoe je gaat even zien dat mensen gaan je echt op een positieve manier in je leven even gaan steunen. En dit is best wel positief, oké? Het is excellent, zeer positief. Dus, dames en heren, je nummer is 3 en 6. 3 en 6, de nummer 3 en 6. En deze nummer kan je gebruiken in de maand om met afspraak te maken en dat soort van ding. En dat brengt je gewoon positive energy. Laatste kaart wat we hebben voor jou is de energie van de harde. Nou, de energie van de harde is een super positief element, is de harde element. En wat dus doet voor jullie is dat alles wat je hebt nodig om je leven om op te bouwen. En alles wat je hebt gekregen, niet vergeten om te zeggen, dankjewel voor wat je hebt gekregen. Dankjewel voor de support, dankjewel voor de steun. Dankjewel voor alles wat je hebt. Dankjewel voor de dag dat je staat op en je kan lopen. En je staat op uit je bed en je kan lopen. Dus het is meer of een maand van gratitude in een positieve manier, dat je bent dankbaar voor alles wat je hebt en alles wat je hebt gekregen. En dit is best wel goed, omdat de meer dat je zegt, dankjewel voor alles wat ik heb, dan krijg je best wel meer. Als je zei, dankjewel te anderen, dan krijg je best wel meer. En dit is best wel goed, oké? Dus, dames en heren, het is een zeer een positieve maand voor jullie. Ik wens jullie een zeer stevige, succesvolle maand. En ik hoop en wens jullie de best voor de maand van september. Namaste, tot volgende keer.